Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Ik mis één acteur op het strijdveld, op het slagveld van Oekraïne. En die acteur, daar hebben we de laatste maanden ongelooflijk veel over gehoord. Iedere dag kwam die wel te sprake en de laatste week hebben we daar niets meer over gehoord. Die acteur is de F-16. Hij is volkomen uit het nieuws verdwenen. Waarom? Nou, als eerste omdat hij niet wordt ingezet boven Rusland. Dus dat is al een van de punten. Daarnaast, ik denk dat Oekraïne nu een verrassing voor Rusland aan het voorbereiden is. En die verrassing gaat de inzet van die F-16's betekenen, verwacht ik. Ik denk dat er een actie komt waarbij Oekraïne de F-16's echt goed gaat gebruiken op een manier die Rusland nog niet kent van die F-16's. Dat is de manier waarop Oekraïne iedere keer met een verrassing komt. En ik denk dat dat nu ook zo is. Waarom niet direct toen ze kwamen? Ja, Oekraïne wist natuurlijk niet wanneer de F-16's kwamen en hoeveel er zouden komen. En welke capaciteit die vliegtuigen zouden hebben. Dat weten ze nu wel. Dan kan je nu met de voorbereiding van die operatie gaan beginnen. En dat neemt nu eenmaal wat tijd in beslag. En ondertussen is Oekraïne ook al druk in Oost-Oekraïne, waar ze terug moeten omdat het overwicht van de Russen te groot is. En in Rusland, waar ze natuurlijk wel zelf een overwicht hebben en nog steeds grond veroveren. Dat die actie in Rusland zo positief is uitgepakt voor Oekraïne zal ook voor hun een verrassing zijn. Nog steeds breidt het grondgebied zich daar uit, maar de Russen beginnen nu wel wat tegenstrijd te geven. Gisteren zijn er 2 kolonnes van 6 tanks zijn opgerukt naar de Oekraïners. En 1 van die kolonnes, er zijn 5 van die tanks van vernietigd. Maar je ziet al wel dat de Russen daar mensen hebben en dat ze dus tegengas geven. Nog niet succesvol, maar ik verwacht dat Rusland daar zoveel mensen naartoe gaat brengen dat daar ook Oekraïne terug zal moeten trekken. Het is niet zo dat Oekraïne dat grondgebied wil houden. Het is meer om, denk ik dan, de Russische soldaten daar naartoe te trekken, zodat het overwicht in Oost-Oekraïne verdwijnt. In ieder geval minder wordt. En dan kan daar wat gaan gebeuren. Op dit moment is het overwicht, zei een Oekraïense officier, 10-1 qua manschappen. Dus Oekraïne 1, Rusland 10. Dan kan je zeggen, waarom ga je dan naar Rusland toe? Want je kan die mensen toch prima gebruiken in Oost-Oekraïne. Nou, dan zou nog steeds, als je al die mensen daar zou inzetten in Oost-Oekraïne, zou nog steeds Rusland het overwicht hebben en dus uiteindelijk daar winnen. Oekraïne moet die oorlog anders voeren om die oorlog te winnen. Je moet niet het spel van de Russen spelen, want dat verlies je. Je moet ze juist constant verrassen en ze zoveel schade toebrengen dat je ze uitput. En dat is Oekraïne dus aan het doen. En die actie in Rusland is precies dat. Daar was een overwicht van Oekraïne, kon dus grondgebied veroveren, kon dus ook materieel van de Russen veroveren. En hebben daar veel gevangenen genomen, maar zorgen er nu ook voor dat Rusland een enorme investering moet doen om soldaten die nu in Oekraïne zijn helemaal naar Rusland terug te krijgen, ze daar ook goed op te stellen en ze dan aan te laten vallen. Wat je nu ziet is dat de Russen al aanvallen, want ze moeten wat doen en kansloos ten onder gaan. Nou, prachtig, dat zijn gisteren ook weer 5 tanks die daar verloren zijn gegaan. Die 5 tanks worden niet meer ingezet tegen Oekraïne, dus daar is dan weer een stukje winst. Het is alleen zo dat Oekraïne natuurlijk ook verliest. Die verliezen ook materieel daar. Dus ze moeten wel opletten dat ze niet te veel verliezen met die actie in Rusland. Maar tot nu toe zijn de verliezen daar heel beperkt. En een van de positieve dingen, de Oekraïense soldaten gedragen zich in Rusland. Er zijn geen plunderingen, er worden geen huizen zomaar in de fik gestoken. En dat is een heel verschil ten opzichte met hoe de Russen zich gedragen in Oekraïne. En dat is dan toch ook wel opmerkelijk. Dat hadden de pro-Russen niet verwacht, maar het is ook akelig stil geworden vanuit de pro-Russische bots.
ja, die zijn dus wel geschrokken van het feit dat Oekraïne, wat haar leger al lang kwijt was volgens de Russische propaganda, in staat is om zomaar 1200 vierkante kilometer Russisch grondgebied te veroveren. Ja, dat is natuurlijk een aanfluiting tot en met. Daar moet Poetin wat aan doen. En dus moet hij wel soldaten uit Oekraïne weg gaan laten trekken. Ja, en dan denk ik dat die verrassing van de F-16's, ja, die zou dan wel interessant kunnen zijn. Want of die troepen van Rusland worden aangevallen op het moment dat ze zich verplaatsen. Dan zijn ze namelijk extra kwetsbaar. Of daar waar ze weg zijn getrokken, ja, daar kan dan Oekraïne een actie ondernemen om ze verder terug te slaan. Dan moeten die Russen opnieuw die zaak gaan proberen te veroveren. Dat zou een mogelijkheid zijn. Het is niet zo dat Oekraïne de Russen nu in één slag probeert te verslaan. Dat gaat gewoon niet lukken. Daar is Rusland nog veel te sterk voor. Maar het is de uitputtingsslag richting Rusland die keer op keer raakt, waardoor Rusland wel steeds zwakker wordt. En we hebben één ding van de week ook gezien. Er is een raket afgeschoten door Rusland en daar konden ze nog van zien wanneer die geproduceerd was. En die was geproduceerd in april. Dat lijkt erop te wijzen dat Rusland nu door zijn oude raketten heen is en alleen nog maar kan verschieten wat ze nieuw maken. Ze maken nog nieuw, maar die grote voorraad aan raketten die ze hadden, die blijkt dus nu, of lijkt moet ik zeggen, nu wel uitgeput te raken. Nou zal het niet zo zijn dat ze alles al verschoten hebben, maar als je je nieuwste materieel nu ook al verschiet, dan geeft dat toch wel aan dat je door je oude materieel heen bent. Want als jij een keuze hebt, dan verschiet je eerst je oude spul en hou je dat nieuwe spul, ja, omdat het een langere houdbaarheidsdatum heeft, voor later. Hè? Want je weet nooit wanneer deze oorlog stopt en hoe lang je die raket nog moet bewaren. Dus je wil je oude spul zo snel mogelijk verschieten en het nieuwe bewaren. Nou, op het moment dat jij dus in april iets produceert en nu al verschiet, geeft dat een teken. Dan zegt dat iets. Goed, daar wil ik het voor nu bij houden. Vond je de video interessant? Geef dus een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan, dat is gratis. Druk dan ook op het belletje, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!